Snip, Snap, Snoren. Een verhaal geschreven en verteld door Tineke Boersema. Evert. Er zijn al heel wat bewoners bij ons op Oofdalen opgenomen. Maar Evert zal ik nooit weer vergeten. Man, oh man, wat hem wie een bult met hem te stellen had. Ik zou hem nog met een van de thuiszorg op de Oofdalen komen. Het was een klein manneke. Hij lang gries haar en zat roeg in de boord. In zijn ene hand draag hij een kofferke en met zijn andere hand houdt hij zijn putje met proemtabak vast. Wieder draag hij een miskleurig jasje en een stutsiekoorn boksem die hem te kort was en een paar schoenen die hem te groot waren. Thuis had hij hulp van de thuiszorg, maar omdat Evert begon te kwakkelen met zijn gezondheid en nooit alleen wezen kon, kwam hij bij ons in het verpleeghuis. Evert was een kalme kerel. Je hoorde hem nooit. Hij maakte ook geen contact met andere bewoners en kwam wat verlegen over. Ja, maar na een maand, nou, dan was die verlegenheid voorbij. En Evert begon zich thuis te houden. Hij kreeg volle prootjes tegen de zusters. En zo kregen we ook in de gaten dat hij seksueel ontremd was. Sommige wichter wilden hem toen nooit meer wassen, omdat hij tijdens het wassen gore tol tegen ze uitkroomde. Ach, ik zelf had geen moeite met hem om te wassen en luid om me proten. Ik was door de jaren in ja wel wat wingerd en boekendes kon hij er ja niks aan doen. Hij lachte nooit voor zijn zwaardfouten. Op den duur hoorden we ook gewoon die volle prootjes niet meer van hem. Wie roken er eraan wingerd. Maar ja, toen kreeg ik nog een nieuwe hobby erbij en daar was ik ook niet zo blij met. Hij ging nou volken naar zijn kamer en ging op beren liggen en rommelde wat aan in zijn boksem. Luid deuren voor open en Jan en allemaan konden genieten van zijn gekreun en oergeluiden. Wie kreeg wel eens bezoek bij het kantoor dat met de boodschap kwam dat er een lag te kreunen van de pine. Dan moesten wie wel weer al lood of het was. De nachtdansen waren er ook nooit aangenomen op. Evert begon namelijk nou ook 's nachts van beren af te komen en luip achter Johan en zei dan al: "Poppie maken, zal we een poppie maken?" Wieder deed hij ook niks. Evert kwam je zeer zeker nooit aan. Toen ik mol in de nachtdans zat, kreeg ik een idee waar Evert en ik beide blieden van wouden. Op de huiskamer stond namelijk de televisie nog aan en wel op een zender waar de hele nacht vrouwen te zijn waren die nooit veel klaar om te lief waren. Evert was die nacht weer bij pad en liep weer achter me aan met de woorden: Hey, zal we poppie maken?" Ik bedoogde me nooit en pakte hem bij hem en zette hem voor de televisie in. Evert kreeg die vrouw op televisie in de goten en zette een paar ook nog wat steeschurrels. Begon te kreunen en te stenen en ging sikkel met neuzen tegen beeldscherm aan zitten. "Veel plezier," zei ik en deed deuren van huiskamer dicht. De hele nacht heb ik Evert nooit weer zijn. Ik heb dit verteld aan mijn collega's en de nachten waren er stukken aangenomen van. Evert leefde zich nou uit voor de televisie. Ach, die Evert. Toch mogen we hem wel. Hij kon ook slim dankbaar wezen als we hem weer wat proemtabak met namen en was zo bliede als een klein kind met zijn nieuwe rode buisduiken die hij toen van ons op zijn verjaardag kreeg. Hij had ja wie de geiten die nog om dacht. Hij had alleen ons nog. Nadat hij een jaar bij ons geweest was, ging de gezondheid van Evert achteruit. Toen op morgen vonden we hem. Hij was in zijn sloop uit tijd kwam. Ach, mooie dood. Geen zeikberen en kampjes inslopen, zei ik tegen mijn collega. Ik haalde spullen op voor het overleggen en toen ik uit zijn kaasten zijn schierste klaar pakken wil, hoorde ik mijn collega lachend zeggen: "Mooie dood, hè? Ja, kamp inslopen. Dat zei je toch nooit?" Wat bedaald, zei ik en ik liep naar het touw. Ik trok gordijn aan kant en zag mijn collega nog Evert wijzen. Zij had Evert zijn dekberen afdoen en ik zag toen hoe de bilag. Ach, mijn lieve tietpot. Evert was met handen in het kruis doodgegaan en hield zijn jonge heer nog vast. Hij was uit tijd komen in huidst van de strijd.